Ja. Felix is al even aan het vinden. Caitlin? Hier, Caitlin? Dat mensje ga je nodig hebben. Ga maar. Ga maar eens kijken wat er is gebeurd in de tuin. Wat ligt er allemaal in de tuin? Doe eens een keer voor, hè. Ga je het maar pakken? Ja, pak het maar. En leg het maar in uw mandje. Ja. Leg het maar in uw mandje. Moet je in je mandje leggen, Caitlin? Ja, en dan gaan we verder En zoeken. dan gaan we nog zoeken, hè? Want er zijn er nog verstopt. Ga nog eens kijken. Ga maar eens kijken, hè. Ja? Ga ik het maar halen? Of is het Felix? Goed zo. Waar heb je er nog gezien? Eens eerst proeven, hè?